kan eigenlijk niet, het is zo erg. Het is gewoon fucking koud. Hey, wat Gucci? Het is je panda en Stella van de Els. En je panda snee vechten. Wauw. En we gaan vandaag een Never Have I Ever video opnemen. Precies, goed zo. Vraag op Snapchat achtergelaten van Never Ever Ever. Dus jullie hebben allemaal dingen achtergelaten. En we gaan er ook gewoon heen. We gaan gewoon kijken. Een foto geplaatst op social media om een andere jongen jaloers te maken. Heb jij dat gedaan? Ja, ik heb wel eens een foto geplaatst. Ik heb nog nooit met een andere jongen een foto gemaakt om mij de jaloers te maken. Nee, maar je wel met andere meiden, maar nooit met jongens. Ja. Ja, hé, hey, wel. Never have I ever mijn eigen haar geknipt. Ja, ik wel vroeger een keer. Ik heb dat ook gedaan, ja. You've got a friend in me. Goals. Ik ging een keer mijn haar, zeg maar zo was mijn haar, net zo lang als dit. Mm-hmm. Toen ging ik één kant tot hier achter, nee, en de andere kant tot hier dus zo. En ik zo dacht, oh ja, weet je, dat zie je niet. Dus ik zo vrolijk naar mijn moeder, oh, wat heb ik gedaan? Ik dacht echt van, kut, ze heeft het door. Never have I ever zoveel gedronken dat ik overgaf. Overgaf? Echt niet. Wat is drinken? Wat is drinken? What the fuck? Ik heb nog nooit drinken gehad. Ik drink. Mijn oma haar teen gezien. Nee, natuurlijk niet. Pas wel. Ik ken je oma niet eens. Haar oh, oma. En mijn oma. Ken jij haar oma wel? Ik dacht van mijn oma. Iets gestolen van een vriend. Nou, echt zelf. Ik stel altijd oordopjes. Ik stel altijd pennen sowieso op school van ja, Zoe. Dat... En ook, ik stel ook altijd oordopjes van Zoe. En ik heb een elastiekje van Zoe gestolen. Och, Ben. Never have I ever seks met een relatie van beste. Ik denk dat ze bedoelen nog nooit seks gehad met de relatie van mijn vriend of vriendin. Maar als ik seks heb met een relatie... Nee, juist. Dat je ooit seks hebt gehad met de vriendin van je vriend. Nee. Never have I ever een teen gelikt. Ja, heb ik sowieso van mezelf. Ik wel! Van wie? Nou... Op het WK, op het wereldkampioenschap. Ik heb op het wereldkampioenschap gezegd. Zo, hey. In augustus. En ik doe een kamer met Isabella, Iris en Alinoush. En opeens, we waren aan het horen. En opeens, zij deed een rare beweging. Opeens had ik haar teen in mijn mond. Ik heb wel een keer. Stil, vroeger kon ik altijd mijn eigen teen zo. Kijk zo. Wil je nog meer tenen likken? Never hebben iemand gezoend zonder te weten wie het was. Ja. Aha. Zo, hus. Wat is dat? Wat is dat? Hebben we ooit gefantaseerd over de vriendin van je vriend? Groetjes Sanne en Shannon. Heb jij ooit gefantaseerd? Je beste vriend heeft een vriendin. Heb je ooit over haar gefantaseerd? Ja, mijn beste vriend heeft nog nooit een vriendin gehad. Ah, loser. Drink something that was so bad that you throw up. Except alcohol. Ja, man. Weet je wat dit betekent of moet ik het zeggen? Ja, dat heb ik een keer gedaan. Ik heb een keer smoothie challenge gedaan met wat vrienden. Blijf zitten, Steven. Ik heb een keer smoothie challenge gedaan met wat vrienden. Ik val van die kruk. Abonneer op mijn kanaal. Hey, jij bent je leuke koppie! Nou, hey, vond je deze video leuk? Zorg dan zeker voor dat je even abonneert en liked. Dat kan allemaal hier beneden. En zorg ook zeker voor dat je deze video bekijkt. Dat is de video van Estelle. Ga naar deze video bekijken, want dat is weer een video van mij. En dan zie ik jou met je leuke koppie weer later. En abonneer even op dit meisje die van Durf het alleen bekend is en voor de rest niks. Steven, ik ben klaar met jou. Ga weg. Zo. Mijn schuur. Mijn schuur.